We zijn vandaag in een zonovergoten Sint Agatha en dat komt goed uit, want hier is weer een beachvolleybaltoernooi. En bij mij twee van de mensen die mee organiseren. En stel je even voor alsjeblieft. Ik ben Lisa en ik ben inderdaad één iemand van de organisatie. Ik ben Ruud en ik ben ook van de organisatie. Kijk, en voor de hoeveelste keer is dit al te doen? Dit jaar is het de 11e editie. In 2019 hadden we een jubileumjaar, de 10e editie. Dus dit jaar mochten we eindelijk weer. Ja. En weer vol op mensen zie ik, hè? Ja weer helemaal vol. Alle teams op tijd aangemeld. Dus dat is altijd wel een succes. Vooral nu in die drukte met de corona, dat er veel te doen is. En daar zijn we toch wel blij mee. Dat toch ieder jaar weer zo'n klein dorp een succes is. Ja, want hoeveel mensen zijn er vandaag op het terrein, denk je? Ik denk 20 teams, of kijk 24 teams, maal een mannetje of vijf of zo. Ik denk alles bij elkaar, 200 man zoiets. Zeker wel. Dus dat is altijd mooi. Daar doe je het ook voor. 20 teams? Normaal gesproken is beachvolleybal eigenlijk met twee personen, of niet? Volgens mij inderdaad, ja, klopt dat, ja. Maar... Alleen, Dan valt de bal denk ik vaak stil bij het recreantenniveau van ons. Ah, dus jullie zetten gewoon vier mensen in het spel en dan denk je van, dan blijft er een beetje beweging. Precies, dan dachten we, dan moet het goed komen. Dan moet de bal vaak op en neer gaan. Ja. Ik zie verschillende teams, mannen, vrouwen, gemengd. Ja. Maakt niet uit hier? Nee, ja, we hebben zeg maar twee pools. Een iets mindere pool en iets betere spelerspool, zeg maar. Dat iedereen een beetje tegen hetzelfde niveau doet volleyen. Dus... Daar zullen de jaren heen wel het beste uit de verf gekomen. Dat we dat het beste kunnen doen en dat iedereen daar het meest plezier uit haalt. Heb je ook nog verschillende leeftijdscategorieën? Nee, dat is eigenlijk vanaf 15 jaar dan mogen ze meedoen. Dus totdat ze niet meer kunnen lopen? Ja, en dan kunnen ze zelfs weer in het veld staan. Als ze er staan, dan is het goed. Als iedereen maar plezier heeft, dan doen we het voor. Want het is natuurlijk niet alleen de mensen die mee volleyballen, maar je hebt natuurlijk ook lijnrechters nodig, mensen in de organisatie verder. Jullie zijn met veel mensen erbij, denk ik nog, veel vrijwilligers. Ja, want het draait eigenlijk wel echt vrijwilligers, want zonder kunnen we niet. Dus we zijn heel blij dat het dorp verder actief is en dat we zo genoeg vrijwilligers bij elkaar hebben weten te krijgen. Een hele drukte, nu al volop sfeer. Dat stopt, hè, hier. Ja, dat is al ieder jaar zo. Dus daar doen we het ook voor. We doen het denk ik vanuit de jeugdvereniging Staartje. Met een jubileum heb ik een beachtoernooi georganiseerd. En dat was zo'n succes. Dus daar zijn we blijven doen. En nu al de 11e editie. En dan de opbrengst komt weer te goede voor activiteiten voor de kinderen, zeg maar. Dus dat is ook altijd leuk iets om voor te doen. Je houdt er echt wel wat geld aan over voor de jeugd en jongeren. Ja, op zich wel. Maar dat komt ook vooral door alle sponsoren en zo. Als ze die niet hadden, dan konden we het niet doen. Dus we zijn blij dat ze ieder jaar nog weer een steentje willen bijdragen. En dat we toch weer wat extra door het jaar heen voor de jeugd kunnen doen. Nu is iedereen druk aan het volleyballen. Maar straks staat er nog meer op het programma, heb ik begrepen. Ja, rond 6:30 zijn de finales al geweest. En dan komt er nog een DJ in de tent. En dan gaan we nog even door. Nou, als mensen dit zien en denken van, maar zoiets supergezelligs wil ik eigenlijk ook meedoen. Gaan jullie dit volgend jaar weer doen? Ja, in ieder geval staat zeker op de planning om het volgend jaar weer te doen. En we hebben ook een Facebookpagina van een Beach Event. Daarin houden we iedereen ook op de hoogte. Als mensen nog iets terug willen zien van dit leuke festijn, misschien op welke plek dat ze geëindigd zijn of andere informatie, waar kunnen ze dat vinden? En dan kunnen ze eigenlijk alle foto's komen op de Beach Event site te staan, of een Facebookpagina. En daar is in principe alles op terug te vinden. Dat kan je weer via Staartje vinden, via de Facebookpagina. Mooi. En gaan jullie zelf ook nog spelen? Ja, uiteraard.
We zijn altijd ieder jaar weer de favoriet, dus we hebben ook een hoog afgang van de rest. Maar dat hoort erbij, hè? En zit jij in hetzelfde team als hem? Nee, we zitten niet in hetzelfde team. Maar je speelt wel? Wij spelen ook mee. En jullie zijn ook favoriet, zeker dan? Zeker favoriet, ja. Ja, zeker. Nou, dank jullie wel voor de tijd en een sportief toernooi gewenst. Dank jullie wel. Dank je wel. Ja, dank je wel.